Welcome, dames en heren. This is the full moon for the Waterman Weegschaal in Tweeling. We gaan even kijken what come up in this period for the Waterman, Tweeling en Weegschaal Mensen. Okay. Dus ik wens jullie een good full moon. We gaan even kijken. Dus we zien de 6 van Pentacles in the reverse, some sort of a onverwacht situatie. This is in the reverse, okay. De 8 van Pentacles. De 8 van Pentacles is issues, situatie at the workplaats. Dan we zien some sort of a conflicts at the work, op the workfloor. Dat staat daar. Heel veel conflicts op de workfloor. In de tweede week, ik zie dat je hebt mee te maken met een jong, ram, lief, boodschappen persoon. Op de workfloor. Sommige van jullie hebben some sort of a probleem met deze persoon. Beoordeling komt op aan deze persoon. Mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Dan zien we geen nieuwe stability voor een ram, lief, boodschappen persoon. Mensen is nou van op de hoogte. Wat deze persoon op zijn werk had gedaan. Dan zien wij de energie van de nacht van Pentacles. Deze persoon is een stiermaker of steenbok persoon. Some sort of a problemen in de derde week. In de vierde week, mensen is nou van op de hoogte dat een ramly of boodschap person have some sort of a undesirable spiritual career op de workfloor or in een organisatie, institution. Alles is nou boven water gekomen, mensen recognize. Ik zie dat een jong stiermaker Stenboch wil some sort of a new start, maar some sort of a beoordeling komt op aan deze persoon. Deze persoon is tussen de leeftijden van 19 en 50. En deze persoon wil some sort of a new start, omdat op de workfloor daar komt some sort of a problem, some sort of a issue, situatie dat is gespeeld. Dus, dames en heren, we gaan even kijken. Dus op de workfloor beoordeling over some sort of a zaak op de workfloor of in een corporation institution. Misschien heb je problemen met je huis. Dat soort van situatie is hier. Mensen is nou van op de hoogte dat some sort of a conflict met een ram, lief, boodschap person samen met een stiermaker of steenbok en some sort of a undesirable issues and problem waar de energie van de 7 van de zware is hier. Sommige van jullie Waterman mensen wil gewoon vooruit gaan. Je wil gewoon een issue en problemen op de workfloor verlaten. Wat een ram, lief of steenbok, stiermaker, steenbok person heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte, some sort of undesirable play of een jong. Deze person is zeer jong. Deze person is tussen de leeftijd van 18 en 50. En mensen in een corporation institution have not recognized some sort of eerlijk spelletje, de 7 van zware, en deze persoon wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus beoordeling komt op aan deze persoon. Op de workfloor, heel veel van jullie hebben mee te maken met een jonge ram, lief, boodschap persoon. Ik ken op de workfloor, maar ik ken ook thuis. En mensen recognize some sort of a dishonorable play van deze persoon. Dan we zien conflicten, communicatie. Op de workfloor heel veel conflicts en een huge beoordeling komt op aan een ram, lief, boodschap person. Mens is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Mens zie wat deze persoon heeft gedaan. In de eerste week heb je echt mee te maken met op de workfloor. Oké? Misschien werk je vanuit huis, maar het heeft iets mee te maken met werk. Some sort of a communicatie dat komt naar je toe over iets op de workfloor dat je was niet van op de hoogte, oké? Dan in de tweede week, een beoordeling, een groep beoordeling komt op aan een ram, lief, boodschap person. Mensen is nou van op de hoogte, de undesirable spelletje
of een jong ram Leo boodschapper person. Mensen nou is van op de hoogte wat deze person heeft gedaan en hoe deze person heeft creëerd. Some sort of instability voor anderen en beoordeling komt op aan deze person een zeer touwe moment. In de derde week, mensen recognize that a young steermark of Stenbock person is false and have created some sort of a deceptive play with a house, a corporation, or an institution. So it can that iemand with a house, whoever deze young steermark of Stenbock person is sommige van jullie grootste vijand. En mensen is nou van op de hoogte wat een jong steermaker of Stenbock, man of vrouw, heeft gedaan. Het komt op als een vrouw en wat deze person heeft gedaan. At our moment, omdat mensen nou recognize that deze person was false. Dan we zien in de laatste week, de vierde week, mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize that there was some sort of a false play, some sort of a deceptive false play that was created by a young vrouw. Deze dame is tussen de leeftijd van 18 en 50. En mens is nou aan het nadenken en zie de deceptive spelletje wat deze jonge dame heeft gedaan. En het is hier, mensen is nou op, mensen recognize how deze jonge dame heeft heel veel problemen en issues gecreëerd door valse informatie, data te gebruiken om de mensen informatie en data te accepteren. Dingen dat was niet van ze. Dus ik ken een bank financial institution is nou van op de hoogte. Wat een jonge dame, deze dame is niet ouder dan 50. Deze dame is jonger dan 50. Dat heeft creëert heel veel problemen. Dus ik ken voor heel veel van jullie dat je hebt mee te maken met een rammelie of een boodschapper person. Jonger dan 50 en een steermaker of Stenbock person, jonger dan 50, dat heeft creëerd some sort of a deceptive play. Mensen is nou van op de hoogte en zien precies wat is gebeurd, oké? En mensen nou recognize some sort of a foul play that has transpired. Dus beoordelen, oké? We gaan even bekijken de mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. De raad van fortune, de energie van de raad van fortune. En dat is best wel goed. Het is upright, dat is best wel goed. Dus voor deze full moon is van dit full moon tot de volgende full moon in april. De raad van fortune is hier, dus some sort of issue, problemen van in de verleden komt wel terug. Some sort of a problem op de workfloor. En ik zie mensen is nou van op de hoogte en zie precies wat is gebeurd. De raad van fortune brengt duidelijkheid to some sort of a problem, an issue that was creëerd op de workfloor. En nou mensen is van op de hoogte wat is gebeurd. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Dus duidelijkheid over some sort of a problem and issue. Verdriet is hier voor sommige van jullie. Heel veel verdriet, omdat in de verleden mensen recognize wat is gespeeld. En verdriet is hier op de workfloor. Misschien heeft het mee te maken met jullie of het heeft mee te maken met iemand dat je bent verdrietig voor, dat some sort of informatie komt uit over de person, maar ik zie verdriet op de workfloor of verdriet met werken. A young steermaker of Stenbock had gehoopt voor some sort of a new start. Het gaat niet lukken. A tower moment is here. Mensen is nou van op de hoogte en recognize wat deze jonge ram Leo boodschapper person heeft gedaan. En nou is van zie de spelletje, omdat alles is nou duidelijk. Whatever deze jonge ram Leo boodschapper person heeft gedaan, een groot beoordeling.
En de nieuwe start dat deze persoon wil, gaat niet lukken, omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize en zie data en informatie dat deze jonge persoon heeft gebruikt, dat het was niet van ze. Ik zie dat sommige van jullie zou een offer geven om een young ram Leo of boodschapper person, maar je recognize dat het is niet waar. Het is niet waar wat deze persoon heeft gezegd en wat deze persoon heeft gedaan was onder de bogen. Oké? En zoals sommige van jullie krijgen deze nieuwe start over een young ram Leo of boodschapper person en over een stiermaker of stenbok person, omdat ze is nou van op de hoogte de undesirable play van deze persoon. Dus jij krijgt de promotie, jullie Waterman Weegschaal Tweelingen Mensen krijgt de promotie over een jong stiermaker of stenbok person. Ze hebben recognize wat deze persoon heeft gedaan. Ik zie zorger. Vanwege heel veel data, informatie is nou boven water. Mensen in authority of ogen op zitten bekijken en recognize dat data en informatie was gestolen. En wie heeft deze data en informatie gestolen is een jong vrouw. En deze jong vrouw is een ram Leo boodschapper person. Data en informatie heeft deze vrouw gestolen en probeert some sort of a new start om te krijgen. Dus ik zie verdriet, maar jullie best wel, jullie lucht mensen krijgen best wel een nieuwe start. En de zorgen dat was daar, mensen is nou van op de hoogte en recognize dat mensen have data en informatie geaccessen. En nou een explosie, maar de explosie en de ontploffing heeft niks mee te maken met jullie, maar heeft mee te maken met 200 jonge mensen, waar één rammelie of boodschapper en die onder een stiermaker of stenbok. Maar jullie krijgen een nieuwe start en ik zie dat jullie recognize dat data en informatie was gelegd. Of informatie, some sort of a communicatie was collect en nou mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Dus problemen met een huis en dat soort of ding. Sommige van jullie had gehoopt voor een nieuwe huis. Yes, het gaat lukken. Ik zie dat jullie hebben heel veel verdriet over je werk, je zaken. Heel veel verdriet. Of op de workvloer, maar toch, je krijgt een nieuwe start, je wordt geofferd iets en dat is goed. We gaan even kijken de moonmensen. En de moonmensen, ik zie geen succes voor jullie moonmensen. Als je bent geboren 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends, geen succes voor jullie, omdat de succes dat je het gehoopt voor komt niet binnen. Ik zie nou dat een rammelie of boodschapperman krijgt geen succes. Mensen is nou van op de hoogte wat deze man heeft gedaan en hoe deze man heeft gecreëerd heel veel problemen, issue en situatie. Geen succes voor deze man. Jullie lichtmensen krijgen een succes, omdat jullie lichtmensen hebben alle data en informatie in orde geplaatst en recognize wat een rammelie of boodschapper oude man heeft gedaan. Deze man is een oude persoon. Wat deze man heeft gedaan, mensen, jullie zijn nou op de hoogte en zie dat deze man had data en informatie genomen of gestolen. Dan we zien dat een visgreep of scorpionnetje wil even deze man verlaten. Een greefman is de vrouw van een rammelie of boodschapper vrouw. En deze kreefvrouw wil deze man verlaten, omdat deze kreefvrouw heeft gezien wat deze man heeft gedaan. En hoe deze man heeft data en informatie gefalsificeerd of gestolen. En zij wil nou weg van haar man, omdat ze recognize dat haar man was zeer deceptive en heeft some sort of
criminal organisatie gerund. En zij wil daar niet meer betrekken. Dus een kreefvrouw wil deze Ramlee of boodschappenman verlaten. Omdat deze kreefvrouw heeft gezien wat deze man heeft gedaan. Dan we zien moeilijkheid. Moeilijkheid voor een jong stiermaker of steenbokken persoon, man of vrouw. Moeilijkheid voor deze persoon, omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze persoon heeft data en informatie over een huis dat was niet van ze. En hoe komt ze daar aan? Is via de Ramlee of boodschappenman. En mensen nou recognize, en ik zie heel veel problemen voor een jong stiermaker of steenbok persoon, want mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje van deze mannen of vrouw en hoe ze hebben data en informatie voor een huis dat was niet voor haar. Beoordelen, en ik zie dat sommige van jullie lucht mensen gaan even samenwerken om een touwe moment, een eind te brengen voor een jong Ramlee of boodschapperson, omdat jullie zijn nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat deze Ramlee of boodschapperson heeft gedaan en heeft informatie en data van een kind en wil iemand anders informatie gebruiken om een nieuwe start en je gaat keihard werken dat deze persoon nooit een nieuwe start krijgt. Omdat je recognize dat deze jonge Ramlee of boodschapvrouw heeft informatie verbruik van iemand anders. En probeer een nieuwe start daaronder om te krijgen. En je gaat echt keihard werken dat het niet gebeurt voor deze vrouw. Een touwe moment, een whole touwe moment en een ontplof komt op voor deze jonge persoon en wat ze heeft gedaan. Geheim. Geheim is nou even boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a geheim tussen een Waterman en een Weegschaal. Mensen is nou gezien geheim tussen een Waterman en een Weegschaal. Mensen is nou van op de hoogte de geheim spelletje dat een Waterman en een Weegschaal heeft gedaan. Mensen recognize en zien de oneerlijkheid en de oneerlijk spelletje dat was gecreëerd door deze twee mensen. En de geheim dat een Weegschaal en een Waterman hebben. En ik zie een zeer touwe moment komen op vanwege dat mensen is nou van op de hoogte wat die heeft gedaan en hoe die heeft gecreëerd heel veel oneerlijkheid in some sort of a situatie en create problemen voor anderen en voor u ook, oké? En ik zie dat jullie moon zijn mensen heeft mee te maken met een Ramlee of boodschappenman en zijn vrouw, dat is een kreefvrouw. Mensen recognize wat deze koppel heeft gedaan. Jullie mensen hebben nou dieper gekeken on some sort of a problemen dat was daar. Dat had ook mee te maken met een jong stiermaker of steenbokken persoon. Het is geen kind of zo. Het is dat de drie werken samen om some sort of a oneerlijk spelletje voor mensen te krijgen. En nou, ik zie dat jullie lukt mensen gaan echt werken dat een jonge Ramlee of boodschapperson geen nieuwe start krijgen, omdat mensen is nou van op de hoogte dat ze heeft iemand anders data en informatie krijgen om een nieuwe start te hebben. Dus dames en heren, het is echt een situatie voor deze volmoon dat alles is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a undesirable spelletje dat was creëerd. Waar mensen is nou recognize. Wow, dat mag niet, dat kan niet. En dat zal nooit moeten gebeuren. Hoe deze mensen komen aan de data en informatie om te verbruiken tegen andere mensen. En jullie leuke mensen gaan echt keihard hierop. En zorgen dat nooit een Ramlee of boodschapperson krijgt een nieuwe start vanwege wat deze persoon heeft gedaan. Dat is heel veel. Ik weet het niet als jullie houden zijn Ramlee of boodschapperman en een
kreefvrouw, omdat nou ik zie dat deze kreefvrouw eindelijk besloten om deze man te verlaten voor wat de daden wat hij heeft gedaan. Dames en heren, ik ga namaste, tot volgende keer.